Hallo iedereen, welkom op de Kami Lookout. Zeg het, Jesse. Zeg het. Hoe vreselijk. Dat is de KMMA. Ja, kanker. Het is niet eens de juiste kleur. De KMMA is AIDS. Ik weet wat een kanker heb. Ah, ik heb zeker weten alle typen, alle soorten, verschillende soorten versies van AIDS. Op dit punt. En ik train ook de laatste tijd. Fuck me. Maar ik heb zoveel je best gedaan om kanker te ontwijken. En dan krijg je het hier. Kijk, je eet gezond. Je trainde veel. Je loopt veel buiten. Je had goed contact met andere mensen en haalde te veel uit je lichaam. If you know what I mean. Je hebt genoeg geslapen. Je hebt gezond gemasturbeerd. En dan krijg je nog steeds kanker alleen maar dit fucking spel te spelen. I know. En dan zitten we op deze sneeuwgebied. Hoe de... Wat? Wat? Oh. Deze bomen hebben geen schaduw. Of is het blauwe gedeelte de schaduw? Nee, ik ben... Wat is het blauwe gedeelte? I guess schaduw. I don't know. Hebben we nog een kind? You know? Mijn god, kunnen kinderen gewoon niet fucking bij hem thuis blijven? Hey kid, weet je wat Piccolo tegen Gohan zei toen hij daar zat? Climb down! Maar er zijn dinosaurussen daar beneden! Climb down! Had hij me nou maar een touw gegeven of een ladder of zoiets, kon ik tenminste zelf naar beneden klimmen. Gebruik de solar flare! Was het nou maar een manier om te verslaan zonder schade te krijgen? Dit is waarom communisme hebben. Zie je, dit is waarom we eugenics nodig hebben. Met de genius die dacht dat we zijn spel zo moeten laten vermoorden. Fucking dinosaurussen. Er zijn geen ijsvissers, by the way. Oké, plus 7 voor deze spel. Min 2000 of ding, wat is dan het punt van deze sneeuwlevel? En deze ijs voelt niet als... Het is alsof ijs niet bestaat. Jesse. Hashtag aesthetics. Hashtag I don't give a fuck. Fuck this game. Hashtag not everything needs to be a hashtag, Jesse. Sorry, je hebt er zelf een hashtag van gemaakt, je fucking leugenaar. That's the joke. Jij bent een grap. What the hell was dat? Dat was de kleine versie van de KMMA, de niet opgeladen versie. Als je de KMMA helemaal oplaadt, wordt het dan blauw? Nee. Fuck, what the f- dat is niet de... Dat is de Dodon Ray. We hebben de Dodon Ray H. Weten we zeker op een Goku als Goku spelen? Nou, als we de KMMA lang genoeg opladen, gaat hij soms de KMMA roepen. Dat is wat toch? I guess. Dat is in deze honden ook sterker geworden. Nee, het is gewoon random. Ja, het is random. Ah, what now the stock market is doing today? Kijk, deze vrouw is kapitalistisch. Zij is een goed girl. Zij is de vrouw die we nodig hebben in deze wereld. Ja, maar komt even werk, of niet? Fuck. We moeten nu capsules voor hem voor deze wetenschappen halen. En omdat... Hij geeft ons XP. Maar die XP is 500. Het is maar 500. Maar hij geeft hem XP en... We hebben één capsule gevonden. Sure. Weet je, die potten zien eigenlijk ook heel erg getekend uit. Die potten, of bedoel je die vuurdingetjes? Ik weet de naam niet meer daarvan. Ijskraan? Dat ook. Maar die potten daar waar de herbs in zitten. Ja. Maar voor gebruikt hij de solar flare? Ja, ik ben gewend eraan. Maar ja. Ik bedoel... Wat anders dan de solar flare ga je gebruiken? Je gaat de camera niet vaak gebruiken. Het is alleen maar solar flare. Ja. Ja, goed punt. Waar de fuck zijn wij naartoe gegaan, anyway? Die kant op. Ah, dit is de moeder van de zoon. Of de grootouder, whatever. We hebben een capsule gekregen. En hier zit niemand in.
Waarom gooit iemand een fucking herp in zijn plek? Iemand motiviert elke dag. Mijn leven. Oh. Dragon Ball Z wereld is gewoon Nederland. Er is een bankoverval hier. Aangaande. Oh, ik wist dat we in Rusland waren. Alleen, kijk Jesse. Waar we nu zijn is Nederland. Daar, maar op een of andere manier is Rusland gelijk hieronder dus. Hey, we hebben deze robbers. Ze rennen altijd weg, de motherfuckers. Ze schieten hier neer. Een soort van. Zeg Jesse, waar is je advies van Solar Flare te winnen? Daar gaan we. Ze schieten hier niet neer, by the way. Ze slaan je gewoon. En ze rennen weg. Ze zijn letterlijk Antifa. We vechten tegen fucking Antifa. Dus ze weten dus nu iets. Wees niet bang wanneer ze wapen, wanneer ze pistool hebben. Zouden dat nooit gebruiken? Ze hebben letterlijk rode dingen nog op en op ook. Volgens mij zijn ze echt communisten. Ja, Goku, dat zijn inderdaad de bank dat de robots aan het openvallen zijn. Fucking vermoord van een dipshit. Je bent fucking Japan Superman. Kom op, je moet ze met één schot kunnen vermoorden. Vooral Japan Superman in de Engelse dub, want origineel is het niet. Hij is toch steeds Japan Superman? I guess. Hij is een Saiyan Superman, Ennis. Super Saiyan. Japan Super Saiyan Superman. Die de communisten verslaat. Versloeg Superman ook de communisten? Weet je wat? Fuck, ik ga dat opzoeken. Ik heb toch iets beters te doen. Ah, oké, dat is een masker. Ik dacht even dat hun bloed uit de mond ging of zoiets toen ik ze versloeg. Want ik weet dat Captain America tegen communisme vocht. Nu zijn je nazi-ennis. Nu is hij, oh the fuck. Super. Weet je nog dat hij zijn hele carrière bestond uit tegen nazi's vechten? Ja. Ja. Dit Superman. We zijn nu level 11. Thank you very much, citizen. That was remarkable. How would you like a job at the police force, young man? I have other problems. Finally, I can get back to the hospital. Now, listen to anyone more whining. What? Be whining? Weet je, bij de wedstrijd eigenlijk een vrouw die zegt dat de politie alles heeft opgelost. Motherfuckers, take onze credit. Those robbers should have come under this bank. The bank is closed. No shit, Goku. Superman, Red Son, what? Red Son, Red Son over paradise. Red Son. Zullen we dit gaan gaan en... The story is mixed alternate... Ennis, kijk. We zitten nu hier. Jesse. Ja? The story makes alternate versions of DC Superheroes with alternate reality versions of the real political figure Joseph Stalin. Ah, opeens King Kai. Joseph Stalin. En John F. Kennedy. Ja, hij valt tegen ding. Kijk naar deze huizen, Ennis. Like, holy shit. Ze zijn gewoon getekend en gewoon... Nee, ze zijn getekend op een ander programma en hierop geplakt. Hebben spijt. En opeens, de Saiyans. En suddenly, de Saiyans. Hoe de hel is het allemaal gegaan? Dit klinkt als een pornomuziek. Oh mijn god. Iets dat ik moet doen wanneer ik alleen thuis ben. Gewoon eentje downloaden en dan de muziek erop plakken. Oh, hi, Nappa! Citroen. I said kick was power has grown since Venice was blah blah blah. Still blah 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 blah, easily tough, Nappa. Blah, question, blah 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 blah. Geen over 9000, by the way. Wel, nu is het. Eigenlijk, wanneer we hem afmaken, horen we dat wel. Nee, we krijgen dat niet. Ik verwacht ook niet van het spel, ik ga het gewoon zelf doen. Nee, ik heb het zelf niet gedaan. Nee, ik ga het zelf. Fuck jou. Ik ga gewoon zelf zeggen. Hoe raakte hij mij? Physics. Physics! Ja, dit is de hele baasgevecht. Dit is leuk. Ik had het pharmacy. Ik kan het me al voorstellen, dit gewoon tijdens het spelen. Dat is de hardste banging. Dat het tijdens het spel op hentai zit te kijken. Nee, gewoon
Ik kan het gewoon voorstellen wanneer, wanneer die twee personen aan het neuken zijn. Gewoon het muziek in de achtergrond. Ja. Insecten, de meest raarste porno die je ooit hebt gezien, though. Nou, ik bedoel, de regel 34 hentai video's hebben meestal wel rare muziek in de achtergrond. Ah, daar gaat Nappa. Hij zakt dit. Nou, dat is jouw beurt, Vegeta. Vegeta, what does the scout just say? The Prince of All Saiyans! We'll see about that. Maar hoe bedoel je, you'll see about that? Ik geloof niet dat je de Prince of Saiyans bent, Vegeta. Waar is het? Waar is je kroon? Waar is de Saiyans? Waar is je geboortepapieren? Waar is die planeet die naar jouw naam is vernoemd? Waar is jouw shoulderpads? Dat is bullshit. Nou, oh mijn god, waar zijn de shoulderpads? Heeft hij ook de lolbeschermers? Hij heeft ook niet meer de lolbeschermers? Nee. Hij heeft niet eens de lolbeschermers! Hij heeft niet eens de lolbeschermers. Dat is wat het is, toch? Nou, je kan er geen ander nut voorzien, buiten dat het je lol beschermt. Maar dat zijn ook degene die de ene aan de kant beschermt. En ja, ik denk dat het ook gewoon mode is. Om eerlijk te zijn. Mag ik vragen, wat vind je van shoulder pads? Ja, ze kunnen cool zijn als je ze goed doet. Soms past het ook bij een ander karakter. Like bij Friese past het meer. Oh my god. Ik zie het voor me gewoon. Oh, maar dat is niet zijn volle kracht. Die gaat nu hem op ons. Hij is sneller dan ons. Help. Oh, no. Oh, no. Weet je nog hoe awesome de muziek was toen we tegen Vegeta vochten in Attack of the Saiyans? Ja. Weet je nog toen we ook een andere achtergrond hadden en een keihard Ken hadden en de Spirit Bomb? Het ook veel meer like epic was en het gevoel gehad dat het de laatste baasgevecht was. Ja. Dit is niet de laatste. Dit is like. Dit gaat nog verder dan dit zo. Weet je nog toen hij uitdagend was? I know. Weet je nog toen het spel goed was? Toen er een goed spel. What the fuck gebeurde met hij loopt Vegeta? Gewoon weg, what the fuck? Hij loopt niet eens weg, hij spast erbij. Je kan gewoon die elite erbij bewerken. Kijk dat! Get down! Ik ben fucking klaar! Fuck deze spel. Nee, jij, ja, dit spel is fucking dom. Like, dit is letterlijk Dragon Ball P, de spel. Ik sloeg door hem heen. Die maakte al gat in zijn lichaam, Jesse. Goed bezig. Gohan heeft de verkeerde haarstijl. I know! Nog wat? Even nadenken. Had hij de verkeerde haarstijl? Nee, hij had een andere haarstijl in de Saiyan Saga. Oh ja, hij had geen kogelsnoot kop. Dat had hij bij de Dings Saga. Ja, de Namek Saga. Het spel is AIDS. Ik had de kogelsnoot kop stijl van Gohan. Ja, om eerlijk te zijn, ja. Ik had kogelsnoot kop in general. Ook als mijn neef het heeft. Ik bedoel, het ziet er gewoon niet goed uit. I know. Nou, opnieuw, mijn neef heeft zijn haar en gefixt zo. Want ik heb gehoord met niemand die look goed anyway. Alleen hipsters. Nou, daar is meestal jonge tieners die niet beter weten. Ja, we hebben gewonnen. Kijk niet naar die smugface. Volgens mij is ook de bloed van hem uitgezogen. Hij ziet er zo wit uit. Dat is racistisch. Oh nee, niet zo'n grote Arab-vorm. Arab-vorm. De grote Arab-vorm. De grote Arab-vorm. Allahu Akbar, kakkerot. En of suddenly Yajirobe. Waar is hij? Ik zie hem niet meer. Nee, ik ook niet. Even twee gewoon. Nou, weet je wat, dat is maar accuraat met de anime, want Yajirobe is nee en rende gelijk weg.
Gohan, kijk naar de maan! Well, tijd voor Soda Surface. Oh nee! Oh Gohan, you sure there's a number on Vegeta? Ja, dat is hoe het gebeurde. Gohan werd zomaar een grote aap, had zomaar visite geslagen en werd zomaar weer terug. Hij doet dat niet vaker, want dat is veel te veel stress. I know, right? Nou, laten we naar Namek toe gaan, want daar zijn de drakenballen. Ja, yeah, yes. Waarom niet? Gewoon, laten we zomaar naar Namek toe gaan. Geen pauze, geen healing. Namek, nu. Het is niet alsof onze vrienden zijn dood gegaan. Dat we de rust moeten nemen van die stress. Nee, gelijk naar Namek. Zie je al in Namek?